je nummers en zo'n contacten. Eerst Annabel zoeken. Ik ga Annabel niet krijgen. Als ik in New York kom, dan Ik heb wel dingen gemaakt op foto's, maar niet geweest. Sorry, maar je hebt geen lucht in de kamer.
I don't know him personally. Yeah. A ver, aquí sí no me apetece un poco de sal. Y a las 12 estábamos fuera. Pero esta agüita también tuvo que ver y todo. Sta tutta stressato per questo terzo trimestre. Y de repente el culo estaba temblado, ¿sabes?
all this home as well. Das ist schön.